Pedai een Ferrari hier voor €350. Het liep te mooi om weer te wezen. En dat is het ook. Politie Friesland had een man op spoor die zeker 20 Friesen oplichten had. Net alleen maar de ver hier van een Ferrari, maar ook markaatjes van grote sportevenementen. Die als Roland Garros, de Olympische Spelen in Engeland en de Champions League finale in het Duitse München. Maar na de betelling kwam er niet. Bij de politie in Snits kwamen een aantal ongiftes binnen van oplichting. Nou, de regisseur die met deze zaak bezig was, die zei in deze zaak een overeenkomst met het bankrekeningnummer. Nou, is verder speuren gaan en die kwam deze oplichter op het spoor en uiteindelijk eerder in het zuiden van het land aanhouden. De politie denkt dat er volle meer slachtoffers binnen als er no onjef te dienen ha. Ze roepen mensen op om haar toch nog te melden. De man zit op het stuit vast, maar zaait net zo'n soort hoe zien praktijken. Daarom had de politie de hulp van de burger nodig. Deze man hier geen vast winadres. Dus we konden net in zijn huis zien, wat weer. Maar we vonden in zijn fouillering een sleutel. En aan die sleutel hing het zijn ijzer een klos als in hotels gebruikt wordt. En er zit het nummer 306 op. Nou, de regisseur zat er maar bezig werd om erachter te komen werd die sleutel thuis zit. En dat is dat nou net lukt. Nou, en we wilden in opsporing verzocht een oproep doen. Ja, om mensen te motiveren om hier informatie over te gaan. Koen van Steenbergen van Burgum had echt een Ferrari. En die kun je ook hieren. Maar net voor €350 per dag. Het moet list en bedrog zijn. Het is onmogelijk om een auto voor 24 uur voor dat geld te kunnen verhuren. Waarom kan dat net? Nou ja, de kosten van zo'n auto zijn natuurlijk enorm duur. En de aanschafwaarde, ook het onderhoud en verzekering is natuurlijk niet een €10 zeg maar. Ik bedoel, je praat echt over flinke bedragen. Ja, en dan zit je ongeveer per uur met €200 wat je moet tellen. De zaak is Joen te Sjen in opsporing verzocht.